Hoe heb je gehoord dat je genomineerd was? Hoe heb ik het gehoord? Ja, natuurlijk van de platenmaatschappij. En ik heb het ook wel van heel wat mensen gehoord op internet natuurlijk, via Hives enzovoort. Ja, het is natuurlijk geweldig dat ik genomineerd ben. Dat is natuurlijk wel een beetje een droom die uitkomt. Want ik ben pas net begonnen en dan al genomineerd worden. Ja, dat is wel geweldig natuurlijk. Ja, we maken eigenlijk allemaal evenveel kans. Maar ik denk toch wel dat het Danny Verhogen gaat worden. Maar ja, weet je, meedoen is natuurlijk al hartstikke leuk. Dat is het allerbelangrijkste. Want als je meedoet, dan pas kun je winnen. Anders kun je niet winnen. Hoe heb jij mensen opgeroepen om op jou te stemmen? Gewoon op mijn site heel veel zeggen van hey, stemmen. En ik heb zo'n stembutton op mijn site laten zetten. Zodat ze daarop kunnen klikken. Zodat ze meteen door kunnen naar de Buma NL Awards om te stemmen. Nou, ik heb natuurlijk heel veel berichten van ja, ik stem elke dag op je en zo. Maar ja, dat is alleen maar leuk. We gaan zien wat het gaat worden. Je zit ongetwijfeld ook nog op school. Heb je op school nog wat gedaan qua stemmers? Ja, ik heb op school natuurlijk ook wel in mijn klas gezegd van hey, jullie moeten wel even stemmen, weet je wel. Ik wil natuurlijk graag winnen. Maar ja, ik vind het al leuk dat ik hier mag zijn. Ik ben op het moment heel druk met mijn album natuurlijk, want die is 29 juni uitgekomen. Dit ben ik, heet mijn album. En ik heb heel veel, heel veel intros heb ik gedaan, samen met Sineke trouwens. En dat was natuurlijk hartstikke leuk. En nou gaan we steeds verder om te kijken hoe hoog mijn album kan worden. Heeft jouw verleden met je musical nou positief of negatief effect gehad op jouw carrière? Ja, positief natuurlijk. Alles wat ik mee heb gemaakt is eigenlijk positief. Want eigenlijk maakt hetgene wat je hebt meegemaakt hetgene wat je nu bent.